Yo soy del mero Chihuahua. Hallo, van der is hier Januar der 13. En van der werden we merken wat ze dan tamales, sagt mal. Tamales, dat je dan met schijn dat zijn. Anyway, tamales, die werden al over 5000 jaar terug. Dan hebben de Indianer in Mexico al tamales gemerkt. Dat zijn niet bloß de Duitsers, de Mexikaner worden uitgevangen. De Indianer, de Aztecas. 5000 jaar terug, dan hebben die tamales gemerkt. En die hebben alle soorten vlees gemaakt. Die hebben Schweinfleisch, Hühnerfleisch, Rindfleisch, Pagen sogar. Ook alle soorten Seiten, en ook Schubsfleisch en wat er Fleisch weer, wat er kruip en stanken können, dat hebben die doornemen. Wie worden van der tamales merken wat er Schweinfleisch heeft. En je kan zo'n vlees gebruiken, wel, maar van der ook Schweinfleisch gebruiken. En die tamales, dat zijn zo'n wo ik zijn abgewassen. Ik weet, er zijn viele mensen die merken die anders, dat staat, oder so staat, oder er zijn 100 soorten tamales. Maar die wordt echt het beste gelegd, die wordt ik van der merken. So, weil dat leggen gaat, wanneer niet, dan merk je zo'n skiewellen. Er zijn ook zo'n de toasteren en zo, dan merken ze er van resine. Dat leg ik niet zo. Maar immer gaan, oder van, wat immer vrucht, ze merken Seite. Verschiedenste Seiten, aber ich legde mit Fleisch. So, ich weiß, wie ich die merken doe. So, nu wollen wir sehen, wird hier bestruckelt mit tamales merken. Dankeschön. Okay, das erste, was ich gewesen hier habe, so ein Karamell gekauft. Dort erst zum tamales merken. Hier in Kanada, in Winkler, Manitoba, habe ich ein paar mexikanische Störstäffigkeiten dort. Und dann da wird das hier mit Hühnerpulver, mit Wasser. Over den Deeg hier. Hier habe ich feierlich gekerktes Schweinfleisch. Dort habe ich die Eier gekerkt, das habe ich am Ei gefroren. Und hier haben wir kein Wasser. Das erste, was wir tun, ist dann da wir diese Korn löschen, da wir ein Wasser nehmen, was das abwägen, was dann, da wollen sie sich viel besser bewegen, zum den hier all die tamales. Und da haben wir, was wir nennen, Salsa Roja. En waar je teruggaan en bestrukkelen, video nummer 46. Door wie ze kunt bij je gezond hast, kan je dat je van enchiladas, chile colorado, carne con chile colorado, zum tamales merken, voor alles. Zei je, dat braucht je ergens wat. Schmeckt sehr schön. Immer han, nu weet je. Zo'n kar lussen, die kan je ook eens voor Mexikanische stuk hebben. En dat we dan heute het woede nemen, de fan abwegen en gaan de fan top te lijnen. Schweinfleisch. Je kan Hühnerfleisch brocken, je kan Schobeln brocken, wat immer je wel in de tamales neemt, dat kan je brocken. Maar van der was Schweinfleisch, dat heb ik gekerkt. En nu gaan we dat nemen. Dankzij. Daar hebben we dat goede Schweinfleisch. En dan doen we zo'n rode saus maken, is dit. Dan laten we dat stek 15 Minuten oder so fein durchkehren, dass alle Seiten fein durchgesuppt ist. Ich wollte ein klein bisschen mehr machen. Da, check mal das alle, das ist nicht zu viel. Und wenn jeder Sauce rein hat, ich kann immer rein, Video Nummer 46, merkt wie das Sauce, das sehr viel wieder immer rein haben, zum Enchiladas oder Carne con Chile Colorado, so ist dann wel, du check mal das. Nu wordt het uitgekeken en daar gaan we tamales mee. Dankzij. Oh, nu kijk je maar dat. Nu heeft het hier een stuk 10, 15 minuten gekeken met dat rode salsa roja, rode saus. En nu zijn we uit om tamales mee. Dankzij. Oké, wat we dan doen is, dan nemen we, hier hebben we een liter water. Daar een stuk 2 lepel zo'n Hühnerpulver hinein. Das ist dort, so ein Consommé de pollo. Wo das schmeckt echt hier. Und dann wollen wir das abrocken zum Dekorieren. Dann hier nehmen wir dann und da wir 1 lepel Backpulver. Hier sind nehmen. Und dann eine halbe Lusch so ein Tamale, so Maseca. Dat hier vanuit wie worden half op in moe, dat is dat. En dan een halve
Köffel Schmalt. Krijgt es dort. En dan wo we vangen met decanteren. Wo we dit brauchen zum dit Heinapulvers op. Zum Mehl arieren. Oké, dan wat we dan doen is, dan denk je nog een halve köffel zo'n rode salsa mank. En dan doen we zo'n hier Butter erbij. En dan willen we dicht maken, dat het er nur fijn dan is, met de mes, schmatter dan. Hier zo bijeten, wat is zeer fijn dicht gaan. Ik wil je wijzen wat deze vorig is. En dan willen we tamales maken. Oké, dan wil ik je wijzen wat we dat doen. We gaan hier den deeg zeer dan. Je merkt dat het meeste schmatter dan. Dan smeren we dat hier een beetje neer. Beetje van de pannenkoeken maken. Ja, kijk maar dat. Oké. En dan wat we dan doen is dan nemen we een beetje vlees. Ik leg een beetje meer vlees als in Mexico. Ik heb in Mexico, die hadden een halve, mijn vader zei dat, maar die hadden een halve massaspets vol vlees. Dan kleden ze nog de halve uit, waar ze dat verkochten. Wat ja, ze staat. En dan leggen we dat hier een beetje aan. Ja, kijk maar dat. Dan hebben we deze hier ze staat. Ik wil je nog aanwijzen. Dat is einer die we een beetje knopen met die. Kijk maar dat. Hier krijgt ze dat. Hier hebben we een beetje een grote kornsluif. Daar een beetje staat, een beetje neer. Krijgt ze staat. Kijk maar dat. Zeer fijn. Dat zal schoven. Ja. En dan is een beetje speelbaar. Ik wil niet zeggen, want deze schmeckt je kertje, dons en alles. En de eten dan schmeckt blauw. Zeer schijn. Zo, kijk maar dat. Krijgt ze staat. Rollen we een beetje een baby aanrollen. Ja, dan oingen. Dan we een beetje stuk aanleggen. Ja, krijgt ze staat. Ja. Ja, ik wil je nog eenmaal aanwijzen. Dat is een beetje speel. Ik weet, als je dan dat anders als ik dat nu van jou doe, ik heb het ook eens mal anders gedaan, maar van jou dacht ik existeert. Ja. Dat, maar als je dan die gaan er een beetje fijn smeren dit, ja, krijg je staat. Dit wordt een beetje kindertje hier. Dit is voor zo'n mensen wat er niet zo groot appetit hebben. Ja, krijg je staat, dan draaien we dan hier een beetje dat over kop. Ja. En dan ja, krijg je staat. Nu worden die alles staat en dan worden we die dampen. Dankzij. Oké, nu hebben we hier alle rijdt. Im Groben, nu werden we die voor 1,5 Stunde, bij 2 Stunden dampen. We gaan hier nog wat extra karten weer even gehouden. Die worden hier zitten even. En dan werden we die voor 1,5 bij 2 Stunden dampen. En daar willen we schijn het eten gaan. Dankzij. Oké, nu gaan we deze tamales laten 2 Stunden dampen. Nu werden we het hier een beetje opdaken. Dan werden we ons hier mal een beetje uitnemen. Weet je wat we het hadden. En dan werden we die mal uitrollen. Kijk maar dit. Oh, was zit dat? Oh, pas smaak. Oh, was zit dat smaak. Oh, nu werden we de smaken. Dan gaan we er altijd. Oh, maar nu kijk maar. Zet dat niet smaak. Nu werden we den smaken. Oké, dan werden we den mal smaken. Nu kijk maar dat. Tamales, dat is schweinevlees. En dat is ik immer zeggen, waar we dankbaar zijn. En nu werden we dit mal smaken. Oh, ik heb het nu geleerd voor ons. Oh, papa. Grootmama houdt die vast. Zeer schijn. Aqua. Een klein pasje zout. Wat zit een klein pasje zout? Ik lijk dat gewöhnlich niet zo zout, dan kan je maar nur zout. Aber ich will nicht sagen.
Wow. Ik word nu afdraaien. Nou, wat laat me zo eten? Dat is me niet goed genoeg, dus ik wil eten. Maar dit smaakt schijn. Zeer schijn. Merk dat ook. Wauw. Riva Chihuahua. Oh, kijk er mal dit. Dit is een beetje een grote feider met tamales. Die willen we aanvriezen en dan gaan we ons eerst een tijd opwarmen. Scheine tamales haben. Dankeschön.